borsten. Ik heb die Emilia net echt heerlijk in het toilet gemaakt. Zo, dat is niet verkeerd. Dat was helemaal gratis. Alleen dan voelen. Ik ben meer voor harddrugs. Heroïne, coke. Oké, okay, that's it. Ik vind hem echt leuk. Ja, is wel leuk. Opnieuw zoekt Peter Klashorst het inspirerende avontuur. Corneille en Webcam Girls in Klashorst & Co. Morgen om 9:30 bij Veronica. Heel binnenkort word ik geïnterviewd door Arjan Snijders. Hij gaat u vertellen of ik een harteloos ben of een hartedief ben. Of misschien wel, ja, ik weet het eigenlijk niet. Tot straks. In Testbeeld bij Veronica om 8:00. Ja, je ziet hem eventjes boven. Maar kom maar, cameraman, als je even een verdiepingje hoger gaat, dan zie je Anoushka van Nightclub en mij hier staan. Anoushka, het programma is nu bijna 4 weken op de buis. Hoe bevalt het jou? Het wordt de 4e week. Ja, het gaat steeds beter. Ja. Hoe vind je het werken met Menno? Heel gezellig en heel leerzaam. Ja, elke dag is weer het is één grote leerschool, moet ik zeggen. Dat is het hele leven toch, meisje? Ja, inderdaad. Hey, vertel eens eventjes, wat gaat er allemaal plaatsvinden in Nightclub vanavond? We hebben Jan Douwe Kroeske. Die is in Zuid-Afrika geweest. En het is heel mooi, want er komt een school voor kinderen die daar geen kans hebben. En ik heb in Kaapstad gewoond. Dus dat grijpt me persoonlijk wel aan. Oké, okay, en wat voor school is dat? Een soort muziekschool. Je kan het vergelijken met die rockacademie, ken je dat? Oh, in Tilburg, ja, ja, ja. Nou, zoiets. Voor kansarme jongeren. En wat nog meer? We hebben Lothar, die komt uit België. Die komt alle nieuwtjes vertellen wat er in België allemaal gebeurt. En hij is van de meekijkende gewenst. Ja. we hebben Bernard Hammelburg. Hij weet alles over oorlog, dus daar gaan ze vanavond weer over klippen. En we hebben een muziek natuurlijk ook weer. En wie komt er? Leo, ik vergeet het. Leo. Leo Nardel. Nou, ja, dat gaat vast gezellig worden. Van Menno, dus dat wordt heel gezellig. Ah, oké. Okay. Zeg, iemand die niet langskomt, dat is Emiel Ratelband. Maar wat vind je van hem? Ik vind het een kwal. Subtiel. Subtiel. Nou, reeks ex-vrouwen die vinden hem ongetwijfeld ontzettend meedogenloos. Maar wat is nu de waarheid? Daar ga je nu achterkomen. Goedenavond, 8:00, Veronica Televisie. Dat betekent tijd voor Testbeeld, het interviewprogramma waarin wij elke avond een hoofdgast ontleden en ook nog onderwerpen aan een psychologische test. Ja, dat gaat vanavond ook gebeuren met hoofdgast Emiel Ratelband. Dat wist ik helemaal niet, dat er een psychologische test aan verbonden was. Nee, je hoeft toch niet alles gelijk weg te geven? Ja, daar heb je wel gelijk in. Ja, nou, of je had kunnen kijken natuurlijk naar de eerste aflevering. Nou, precies. Komt de uitslag ook gelijk? Die melden wij aan het eind. Ah, ja. Nou. Ik ga daar niet gelijk mee beginnen. Ik wil, moet ik een introductie bij Emiel Ratelband geven? Eigenlijk niet, hè? Nou, dat weet ik natuurlijk niet. Denkt u dat er nog een Nederlander is die niet weet wie Emiel Ratelband is? Nou, er zijn wel heel weinig mensen, ja. Ik geloof dat de naamsbekendheid 99,9% is. Ja, ooit onderzocht? Of is fingerspitsgevoel? Nou, overal waar je komt hoor je dan tjaka! Of mensen keren zich af. Of mensen zeggen, hey, klootzak. Of van dit hem. Of dat hem. Of, ja, dus de reacties zijn altijd divers uiteenlopen. Ja, altijd uitgesproken. Uitgesproken. Ja, dat geldt ook voor u. Ja, ik ben zelf. Maar je mag wel jij zeggen hoor, want dan voel ik me echt zo'n oude man als je tegen mij blijft. Dat heeft toch niks met leeftijd te maken? Is dat zo? Nee. Stel ik als je er respect voor me hebt. Ik moet wel zeggen, de laatste jaren, u beheerst de Nederlandse media al een jaar of 10, 15. Is dat zo? Ja, beheersen? U heeft niet de controle, maar u staat er vaak in. U bent veel op televisie, in de bladen, in de kranten te vinden. De laatste jaren dacht ik wel, wat moet hij nou nog verzinnen om weer in die bladen te komen? Of weer in de krant te staan? Nou, het is niet een kwestie van verzinnen. Het is een kwestie van gewoon, ik ben een hele actieve man. Je weet, je komt zelf uit Arnhem. Je weet, ik ben bekend van mijn bakkerijen, van mijn pannenkoekenhuis, van poffertjes, van ijs, van haphoeken, van friet. Ja, maar haal je de media meestal. Nee, maar oké, maar dus even, ik ben dus een actieve man. En ik heb natuurlijk altijd wat nieuws onder de pen. En ik ben altijd actief om weer leuke nieuwe andere dingen te doen. Ja, leuke nieuw. Maar je kan ook zeggen, Emiel heeft zoveel leuke nieuwe dingen gedaan. Nou weten we het wel. Ja, maar ik bel niet de story op of de Telegraaf op. Zij komen
komen bij mij en ze zeggen, god, we hebben gehoord of we hebben gezien of we hebben op de website of wat doe je nou weer? Ja. En ja, dus het is altijd spraakmakend, het is altijd vernieuwend. En je kunt wel zeggen, als je dus nou mijn boeken leest, 10 jaar later, 5 jaar later, 4 jaar later, dan zie je gewoon dat al die boeken die dus toen verguisd werden, 10 jaar geleden, 5 jaar geleden en zelfs 3 jaar geleden, dat die dus nou eigenlijk toonaangevend blijken te zijn voor Nobelprijswinnaars. Oh. En nu toonaangevend blijkt voor mensen die dus hun bedrijf op een hele andere manier leiden of op dit moment gewoon opnieuw een nieuwe impuls gaan geven. Ja, ja, dus dat is de reden waarom u denkt dat er nog steeds zoveel over Emiel Ratelband geschreven en gezegd wordt. Omdat ze nu de waarde van uw filosofie. Nee, je merkt gewoon dat Ratelband natuurlijk toch heel veel vooruit was en is met zijn denkbeelden. Zoals ik nu denk over Irak, of als ik denk over bedrijven, of over recessie, of over inflatie of deflatie en dergelijke. Komen we straks op terug. We gaan eerst naar de eerste vraag van de test. Er zijn er 9 in totaal. De eerste 3 doen we nu. Ja. Vraag 1. U komt op een feestje een irritant type tegen dat alle aandacht naar zich toetrekt. En u denkt, hey, een spiegel. Antwoord A. Of B, dit pik ik niet. Dan kan er maar 1 het luidst zijn. Nee, ook niet. Of vraag C, ach, laat ik eens een keertje luisteren. Nou, om te beginnen kom ik nooit een irritant type tegen. Dus ik luister altijd naar iedereen. Nee, dat is echt waar. Ik hou van iedereen. Ik vind iedereen altijd leuk en aantrekkelijk. En iedereen vind ik altijd dat hij iets te melden heeft. Dus, nou, dat laatste geloof ik wel weer. Maar dat eerste stelt u niet uit. Dus het is echt gewoon, hoezo, kom ik niet zo open? Aura van liefde, dat is toch niet... Nee. Nou, dan moet ik gelijk even in de spiegel kijken. Er zijn wel vijandig bejegend, vind ik. Nee, die bejegenen mij vijandig. Hoe harteloos is Emiel Ratelband? Dat is trouwens het uitgangspunt voor deze test. Wel even relevant om te weten. Hoe harteloos? Ja, de formulering van die vraag suggereert al dat wij denken dat u of heel harteloos of juist helemaal niet harteloos bent. Nee, dat is. Ik denk dat in ieder geval het eerste absoluut niet waar is. Ik ben een zeer gevoelig mens. Nou, dat gaan we aan de hand van de test. Maar goed, oké. Een Irakese asielzoeker. Ja, dat is vraag 2. Die belt bij u aan voor een maandje logeren. Wat denkt u? Alleen als hij mijn huishoudslaafje wordt, is antwoord A. Of B, alleen als hij echt zielig is, oftewel 2 ledematen mist of erger. Of C, alleen als ik een bak subsidie voor krijg. Nee. Dat wordt moeilijk, hij komt gewoon binnen en klaar is Kees. Hij mag in mijn grote villa mag hij logeren. Maar ik heb dit al een paar keer gedaan, dus dat is niet zo moeilijk eigenlijk. Ja, om dan antwoord op te geven. U heeft hulpbehoevende mensen in uw ik help veel mensen die heel veel hulp nodig hebben. Ja. Of heel veel, of waarvan ik denk dat ze hulp nodig hebben. Ja. Ik zal nooit een bedelaar voorbij lopen zonder hem iets gegeven te hebben, maar niet in de vorm van geld. Maar ik neem hem dan mee naar de plaatselijke bakker of naar de plaatselijke McDonald's en geef hem te eten. We moeten wel kiezen trouwens. Ja, maar daarom. Dus helaas. Maar welke gaan we dan houden? A, B, C? Nee, dus... Als u niet kiest, wordt het sowieso... Wordt het alleen B. Dus, maar goed, dan één als hij echt zielig is, maar dan leest 2 ledematen mis, dat moet er weg. Ja, ja. Nou, die staat ook tussen haken, dus dat kan. Nou goed, oké. Vraag 3. U organiseert een vuurloop, hè? Ja. En ruikt bij een kandidaat een penetrante barbecuegeur. Ja. Had hij maar beter moeten luisteren, denkt u? Vraag A. Of B, waar is de EHBO-doos? Die man moet geholpen worden. Ook. Of C, heb ik mijn garage al binnen? Nee, het is dus een mix van een van de A of B. Ja. Dan denk ik bij mezelf, het was een mannetje wat gewoon of een vrouwtje wat gewoon heel vervelend deed en die gewoon niet heeft willen luisteren, dus eigen schuld, dikke bult. Of het is iemand die zijn best gedaan heeft, maar van de zenuwen dus gewoon niet wist wat hij of zij moest doen. En dan is het gewoon als eerste reactie de EHBO-doos. Dus het is of eerst A en dan B, of het is eerst B en dan A. En u kiest nu voor een van de 2. Dus eigenlijk zijn er maar heel weinig vervelende mensen die niet geluisterd hebben. Dus ik zeg dan, waar is mijn EHBO-doos? Oké, antwoord B. Tot zover de eerste 3 van de test. We komen straks wel terug. Ik krijg straks wel de uitslag, toch? Natuurlijk, die geven we gelijk. Oké, goed. Daarvoor zitten we hier. Ja. We willen dat weten natuurlijk hoe irritant Emiel Ratelband is. Ja. Goed. Wat ik net zei. Het feit dat u harteloos, dat was het. Dat heel was goed. Het woord, ja. We moeten natuurlijk wel weten hoe harteloos Emiel Ratelband is. Daar gaat die test tenslotte om. Wat ik net zei, dat u naar mijn idee steeds gekkere dingen moet uithalen om nog media-aandacht te genereren. Dat herkent u niet, hè? Nee hoor. Maar goed, wat hebben we nou gehad? We hebben natuurlijk recentelijk de oprichting van een eigen politieke partij gehad. Ja. En het daaraan voortkomende fiasco in de verkiezingen. Komt vanuit idealisme. Vanuit idealisme. En vanuit niets anders. En vanuit dat je ziet dat het gewoon het hele systeem vastloopt. En de goede waarnemer die ziet ook gewoon dat het één grote klotezooi is.
En ja, het overgrote gedeelte van de mensen stopt natuurlijk, zoals ze gewoon elke dag doen de kop in het zand. En janken maar verder en doen er niks aan. Maar u heeft ook een plaats voor de kop, want u denkt dan vervolgens, er gaan echt mensen serieus op mij stemmen. Ja, er zijn er toch zo'n 9000 geweest. Er zijn er 3400 geweest. Het frappante is dat er maar bijna... u gokt op 30 zetels en dat is toch niet echt van realiteit zien gespeend? Ja goed, voor jou niet. Maar kijk, als het waar was geweest dat die band waar was van meneer Zalm, bijvoorbeeld, ik noem maar even iets. Of dat er dus geen boycott afgeroepen was door meneer Balkende bij de hoofdredacteur van alle programma's. Dan denk ik dat ik toch zeer zeker wel een zeteltje of 15 had gehad. Maar u bent de laatste jaar iets meer alleen geweest dan u wellicht had gewild. Hè? Zeker op het pad met relaties en vrouwen, dat het niet allemaal afgelopen is. Nee, ik heb natuurlijk nog een beetje een ouderwetse gedachte van dat de vrouwen er zijn om mannen te behagen. Dat mag je bijna niet meer hardop zeggen, dus hoogstwaarschijnlijk zal je dat wel uitknippen. En ik vind dat gewoon prettig en ik vind het gewoon fijn om verwend te worden. Dus het schijnt op de een of andere manier dat toch in Nederland niet meer past of niet meer kan. Dus ik heb ook besloten om 3 vrouwen te halen uit het Verre Oosten of het Nabije Oosten of het, waar het Echte Oosten. Waar ze verder zijn qua ontwikkeling? Nou, waar ze verder zijn dan ontwikkeling. Want, en ik heb ook besloten om het dus te laten kerstenen tot islamiet. Zodat het in ieder geval gelegaliseerd is als ik 4 vrouwen heb. Kijk. Maar goed, ik denk niet dat dat past in het testbeeld en harteloos en hartevol. Nou, ik denk dat er in ieder geval weer aandacht is in de media. Dus er heeft weer nog iets gekkers verzonnen. Maar ik heb dat niet verzonnen. Kijk, dat maken jullie er nou van. Dat is nou juist het leuke. Dus jij denkt dat ik dat verzonnen heb om in de media te komen. Terwijl ik juist zeg, ik ben het gewoon nou een beetje zat om thuis te komen en mijn eigen eten te koken of mijn eigen bed op te maken. Of dat ik een huishoudster moet hebben die haar rotzooi opruimt en mijn rotzooi laat liggen omdat ze zo druk is om de make-up spulletjes op te ruimen van mevrouw. Kijk, ik heb daar gewoon helemaal geen zin meer in. Mijn stelling is deze. Hij die betaalt, die bepaalt. Dat is hier met jullie baas ook zo. Die zegt het licht moet harder of het licht moet zachter. Je moet een beetje voorkomender zijn, netter blijven. En zo denk ik dat het een relatie gewoon ook moet zijn. Er moet een relatie zijn van gelijkwaardigheid. Maar op zich moet natuurlijk ook een stukje verschil zijn. Ja, en u zet die voorwaarden duidelijk uiteen van tevoren. Dus u vindt dat de vrouw in dat geval ook maar moet meewerken volgens het eerder geschreven. Nou, als jij nou eens een dagje bij mij zou zijn, dan zou je bemerken dat ik een hele lieve man ben. Ik maak jouw ontbijt. Ik breng je dat op bed. Ik ben voorkomend. Ik ben in de vrouw rond. Ja, nee, maar dat maakt allemaal niks uit. We maken er even van. Dus. En dan zul je gewoon zien dat ik een hele aardige, rustige fan ben. Maar ik wil gewoon ook een klein beetje liefde terug. En een beetje aandacht. En een beetje affectie. En een beetje, nou kortom, en een beetje een gesprek hebben. In plaats van dat die juffrouw alleen maar druk is met haar eigen carrière. CQ, met haar eigen leven. Ja, maar dat is vooral niet de bedoeling, hè? Nee, dat is vooral... Dat heb je goed begrepen, dat is vooral niet de bedoeling. We gaan terug naar de test. Ja. We zijn bij vraag 4. Als een vrouw u leuk vindt, dan denkt u maar één ding. A. Wat heeft dat wijf een slechte smaak? Nee, ik praat natuurlijk niet zo dat het een wijf is. Jawel, dat doet u wel. Wat heeft die schoonheid een goede smaak? Ja, dat is dan optie B of C. Hoe lang kan ik haar misleiden dat ik wel leuk ben? Nou, dan is het dus eigenlijk zo dat de eerste nou, absoluut niet... En dan, maar de tweede vind ik een beetje zwak. En hoe lang kan ik haar misleiden dat ik wel leuk ben? Hè? Wat? Geef het, moet ik even door? Ja, laat het kwartje even vallen. Nee. Dus ik misleid haar niet. Ze neemt mij zoals ik ben. Het is een getuige van goede smaak. Ja, dus mijn eigen beeld is toch wel dermate dat deze schoonheid wel een goede smaak heeft. Kijk. Ja, dus ik... B. Nou, het zal wel een verkeerde antwoord zijn. Nee, er is niks verkeerd. Het zal wel weer harteloos zijn, maar goed. Dus B. Ja, B. Heel goed. Dan hebben we het in ieder geval heel duidelijk. En daar gaat het om, hè? Duidelijkheid. Duidelijkheid. Vraag 5. Als mijn gezin een soortje is, dan voel ik me verantwoordelijk. Ja. A. Ja, onmiddellijk A. Ja, de rest kan ik niks aan doen. Dan raak ik geïrriteerd. Nee, gewoon A. Opties. Klaar. Okay. Ik ben verantwoordelijk. Ja. Ja. Vraag 6. De lieftalligheid van vrouwen is overdreven. Of een smerige leugen of een gewiekste maskerade. Nou, er zijn natuurlijk heel veel vrouwen die zoeken geen echtgenoot, maar een inkomen. Dus ja, er zijn heel veel vrouwen die dat hebben. Dus tenminste, die komen op mijn pad en van talloze vrienden van mij komen die op het pad. Dus dan zou ik zeggen, dan is de lieftalligheid een smerige leugen. De antwoorden zijn al weg, dus ik kan geen antwoord geven. Ja, nee, we halen ze even terug. Nee, niet één van de drie. Ik geef geen antwoord. Dus het is nog overdreven, nog een smerige leugen, nog een gewiekse. Het hangt eraf wat voor een typetje het is. Nou, dus laten we de laatste maar nemen dan. De laatste in uw leven. Nou, wat zou dan het antwoord zijn? De lieftalligheid van de laatste juffrouw die in mijn leven was, dat was een smerige leugen. Ja, dat was echt een smerige leugen. Die kwam duidelijk voor mijn poen en niet voor wat anders. En hoe heeft ze dat nou niet kunnen doorzien van tevoren?
Ik vind dat u heeft toch binnen 5 minuten door wat voor een type u tegenover zit. Ja, maar dat is natuurlijk niet zo. Kijk, ik zeg altijd... Maar dat zegt u wel. Mijn adagium is, een stijve lul heeft geen geweten. En ik weet niet of dat mag, Veronica. Wordt het s'avonds om 8 uur uitgezonden? Ja, dus kleine kinderen zitten nog te kijken. Ik ga er niet op rekenen. Ja, oké, goed. Nou, daar hebben we al te lang voor gesproken. Ja, dat is waar, dat is waar. Dat is het antwoord eigenlijk. Dat overkomt u niet meer? Na deze jawel, natuurlijk wel, want de volgende keer dan loop ik weer mijn lul achterna. Dus ik moet gewoon zeggen, en dat hoop ik dus als ik islamiet ben, dat het fout gaat. Dus die besnijdenis. En dan loop ik daar in ieder geval niet meer achteraan. Nou, dat is een goede belofte voor na de commercials om daarover terug te komen. En ook over de ontmoeting met Saddam Hussein te praten. Tot straks. The look of love is in your eyes. The look. Elk voorjaar vragen we ons weer af. Waar komen ze toch vandaan? Met hun fantastische album Hard Candy. Natuurlijk met American Girls, Miami en de hitsingle van het moment, Big Yellow Taxi. Counting Crows, 10 juni aanstaande in concert in Ahoy Rotterdam. Hard Candy van Counting Crows, die mag niet ontbreken in je platenkast. Wiekse witte en Wiekse lichte zijn tijdelijk heel aantrekkelijk geprijsd. Aanstaande woensdag zit ik hier samen met Matthias Scholten. Ik heb zijn naam al op 100.000 manieren uitgesproken. Matthias Scholten. Ja. En we gaan jouw favoriete muziekkeuze doornemen bij Countdown the Files. Tot woensdag. Hoi. Zo. Een breedbeeld tv? Waar doet hij dat van? Oh, dat mag je gerust weten. Ik heb gewoon geld geleend bij Bekam. Ja, dat was de goedkoopste die ik kon vinden. Het was al geregeld bij Bekam. En daardoor heeft deze jongen het een stuk breder. Misschien iets te breed? Wilt u nu extra geld voor een inrichting, nieuwe auto of verbouwing? Bel dan 0900 6000 100 of kijk op www.bekam.nl voor zeer goedkope leningen. En tijdelijk ontvangt u zelfs een kleuren tv cadeau. Vraag naar de voorwaarden. Dus u wilt wel eens een poosje prachtig Praag proberen. Gelijk heeft u, niet behelpen, dus inclusief ontbijt en diner. Praag wordt al minder prachtig, hè? Want u wilde zich ook nog laten rijden. En dan de rest nog. Niet doen, hoor. Weet u wat u moet doen? Bellen? Yes! Met Piotr Langhout. Want kijk zelf maar, 5 dagen Praag, inclusief hotel, half pension, vervoer en excursies, al vanaf €99. Dat is nu Peter Langhout. Vraag nu de stedenbrochure aan. Eigen merk van Albert Heijn. Ook met Pasen kwaliteit voor minder geld. Gevaarlijk vrouw, gevaarlijk mooi. Moet je nou eens kijken hoe mooi borsten. Ik heb die Emilia net echt heerlijk in het toilet gemaakt. Zo, dat is niet verkeerd. Dat was helemaal gratis. Alleen dan voelen. Ik ben meer voor harddrugs. Heroïne, coke. Oké, okay, that's it. Ik vind hem echt leuk. Ja, is wel leuk. Opnieuw zoekt Peter Klashorst het inspirerende avontuur. Corneille en Webcam Girls in Klashorst & Co. Morgen om 9:30 bij Veronica. In het programma Dat Doe Je Niet bekijkt Martijn de Greve hoe het werkelijk staat met de normen en waarden in Nederland. En daar waar het niet strookt, wordt er gehandeld. Blijf scherp, want misschien staat ons team binnenkort bij jou op de stoep. Dat doe je niet. Vanavond om 8:30 bij Veronica. Ah, die raken we er wel kwijt.
Terug bij Testbeeld met Emiel Ratelband, die vanavond getest wordt en doorgezaagd wordt over allerlei karaktereigenschappen in het bijzonder. Ik heb net beloofd dat we ook terugkomen op de Saddam Hussein-affaire, maar ik wilde eerst nog even bij het woordje nuance stil blijven staan. Nuance? Nuance. Nuancering. Ja, want dat lijkt me nou niks voor u. Nuanceren. U bent meer van de zwart-wit. Ja, ik ben geen man van consensus. Daarom hebben mensen ook niet op mij gekozen, want die dachten bij zichzelf, nou, die Ratelband die is zo duidelijk uitgesproken mening en die heeft helemaal geen zin om consensus te doen of een poldermodel te gaan geloven. Nee. Die denkt gewoon rechtdoor en niet linksaf of rechtsaf. Nou, dat klopt, ja. Maar weinig nuanceringen. Ja, dan heeft het ook geen zin om aan de politiek mee te doen, hè? Want dat is per definitie een consensusmodel in Nederland. Nou, dat is of je moet 150 zetels bezitten. Nee, maar dat is weer een vooronderstelling die denk ik fout is. Want dus daardoor krijgen we natuurlijk zo'n rotzootje. En denk jij nog steeds dat we dus natuurlijk in een democratie leven? Ja. Maar ik ga niet tegen jou vertellen, maar dat zal je er ook wel uitknippen, dat het hier een grotere zooi is als dat het in Irak was. Nou, dat gaan we er helemaal niet uitknippen. Dat ja, gaan we, natuurlijk, daar want gaan we die NEB hebben. Zelf, dat wil ik niet op de voorpagina hebben. Want dan is het weer dat ik weer iets bedacht heb om in de publiciteit te komen. Nou ja, u doet ook aan de veronderstellingen, terwijl u nog niet weet of dat waar is. Je hebt gelijk. Dan gaan we dat gewoon uitproberen. Je hebt gelijk, 1-1. Oké. Okay. Nou, Saddam Hussein, uw nieuwe vriend. Nou, een vriend zou ik het niet willen noemen, maar ik wil je wel vertellen dat zoals hij hier voorgesteld wordt in Nederland, dat het dus, en in Amerika, zeer zeker dat het fout is. Want? U heeft hem ontmoet? Ik heb hem ontmoet, dat is één. Waarom vraagt me iedereen van, zeg je, of denk je? Het lijkt alsof je het niet wil geloven. Dus net als maar ja, maakt me ook niks uit. Bij traditionele gisteren geloof, daar willen mensen ook graag wel eens een bewijs van. Nee, maar vroeger had je sowieso van, als mensen iets zeiden, dan geloofde je dat. Tegenwoordig is het zo van, je moet het eerst laten zien. Als ik jou vertel dat er in Irak wonen 25 miljoen mensen, waarvan 8 miljoen christenen zijn. En die 8 miljoen christenen gaan gewoon rustig naar de kerk zondags. Wist je dat? Nee. Nou, waarom staat dat niet waarom staat dat er niet? Er wonen 60.000 Joden. Die gaan gewoon rustig zaterdags, want dat is de Sabbat namelijk. Dan gaan ze namelijk naar de synagoge. Wist je dat? Nee, maar er staat heel veel niet in de media. Nee, maar ik geef je alleen even aan. Wist je dat er momenteel dat er heel veel Israëlische soldaten vechten aan de kant, dus aan de kant van Amerika? Wist je dat? Nee. Wist je dat er op hoogstaand niveau, dat het dus nu al besloten is, en als dit uitgezonden wordt, dan zal het al gebeurd zijn of het gaat gebeuren. Dan doe ik je dus nu even de voorspelling dat Syrië aangevallen zal worden door Amerika. Weet je waarom? Omdat ze zullen zeggen dat Saddam Hussein namelijk zijn wapens, die ze niet kunnen vinden, maar die zullen ze nooit kunnen vinden, want die heeft ze namelijk eenvoudigweg niet, dat hij namelijk zijn wapens naar Syrië heeft gebracht. Dat is de volgende stap. Weet je hoeveel duizenden islamieten er al de grens over zijn gegaan vanuit Saoedi-Arabië, van Jordanië, van Syrië en van Turkije om Saddam Hussein te helpen? Dat zijn er minimaal 30.000. Dat weet je ook niet. Ik voorspel jou gewoon dat er gewoon heel groot, dik stront aan de knikken komt. Is de oplossing dan niet om Ratelband FM of Ratelband TV te beginnen? Nou, ik heb niet die behoefte, laat ik je dat even van tevoren zeggen. Maar ik ben in ieder geval wel ervan overtuigd dat als ik in de Tweede Kamer had gezeten, dan waren deze dingen, die waren in ieder geval wel in de publiciteit gekomen. Want ik laat mijn mond niet snoeren. Weet je waarom ik mijn mond niet laat snoeren? Nou, daar bent u type niet voor. Nee, dat heeft niks mee te maken. Het heeft er namelijk mee te maken dat ik namelijk onafhankelijk ben. Want ik hoef mijn hoofd niet te buigen naar een zenderbaas of naar mijn werkgever of naar partij, wie dan ook. Exact. Ja. Zo. Kunt u nog iets vertellen over die ontmoeting met Saddam Hussein? U kon dus geen communicatiemiddelen meenemen. Uw telefoon was al afgenomen op het vliegveld, een camera of voordat andere je binnenkomt, dingen. Had u niet, wordt alles afgenomen. Ja. Ja. Dus u wist, ik zit daar en dit gaat niemand geloven in Nederland. Er zijn foto's gemaakt en er zijn videoopnames gemaakt. Maar niet. Maar ik weet niet of je ooit wel eens voorgesteld bent aan een hooggeplaatste persoonlijkheid. Kijk, nee. Ik zal zodra ik aan jou vragen, mag ik even met je op de foto, want ik heb een fotostel bij me. Dat heb ik namelijk altijd. Ja? Maar als je bij de koningin voorgesteld wordt, dan is er eens een grootmeester die zegt tegen je, ik zal u even vertellen wat de etiket is. Ja. De etiket is namelijk dit, u mag niets vragen. En als zij u wat vraagt, mag u antwoord geven. En dan doet u zijn haren koninklijke hoogheid. Boom, ja. Zo antwoord je dan. Ja. Zo. En daar was het dan ook een beetje, ik was toch een beetje angstig, kun je je eens voorstellen? Ja, en hij keek me toch een beetje vreemd aan. en het was toch allemaal een beetje tricky. Ja. Ja, dat zeer zeker wel, ja. En had u de echte voor u, dacht u? Nou, als de foto's komen, dan zal men zeggen van, maar luisteren, Ratelband, het zal niet de echte zijn geweest. Ja. Het zal een dubbelganger zijn geweest. Zoals ze eerst zeiden, Ratelband is niet in Irak geweest. Ja. En toen in één keer op het NOS-journaal werden mensen getoond van Human Shield. En die lieten de vlag zien die ze van die rare Ratelband gekregen hadden uit Nederland. En wanneer komen de foto's, denkt u? Je krijgt geen verbinding met Irak. Dus ik hoop gewoon dat ze gewoon komen. Dus ze hadden er al lang moeten zijn. Maar ja. Stort het u dat wij toch weer denken van, het zal wel niet dat hij er echt geweest is? Moeder, jij moet gewoon maar weten wat je denkt. Gewoon, ik weet toch waar ik voor sta.
ik ben dat langzamerhand wel gewend. Ik was een klein jongetje, ik was een pinda, ik was een Indische jongen. Ik zat onder het eczeem. En ik werd zeg maar toen al gepest en toen gediscrimineerd, zoals ze dat vandaag de dag noemen. Ja. En ik was ook dyslectisch, maar dat heette toen dat dom. Kijk, het voordeel eraan is dat als je dus in de underdog-positie zit, als je jong bent, dan kun je er onderdoor gaan, maar je kunt ook sterker worden. Nou, ik heb gekozen voor het laatste, dus ik zeg gewoon fuck you, bekijk het maar. Want namelijk, ik kan het toch niet iedereen naar de zin maken. Je kunt ook zeggen dat je zo'n schild om je heen hebt getrokken, dat je dat ik gewoon heel, gewoon heel veel gevoel in mijn donder heb. Alleen op een zeker moment, dan sluit ik me wel af. Want wat moet ik er nou mee? Wat moet ik er nou mee? Niks, toch? Dus laat gaan. En etiketten die je toen nu aan de politiek meedeed als clown en dat soort figuren, die deren u ook niet meer met diezelfde instellingen? Nee, die deren mij niet en deren mij nog steeds niet. Want ik denk alleen, dat zegt genoeg over meneer Bak vol ellende. En dat zegt genoeg over meneer Zalm. En dat zegt genoeg over het politieke systeem. Dat als er dus een nieuweling komt, dat hij dus dan gewoon, als het ware, op een bepaalde manier geschoffeerd wordt. Zoals meneer Pim Fortuyn ook geschoffeerd werd. Alleen werd dat natuurlijk op een andere manier gedaan. En daar in de hoek gezet. We gaan verder met de test. Dat geeft een goed gevoel. Vraag 7 uit deze test. Hoe harteloos is Emiel Ratelband? Uw uiteindelijke doel is A. wereldvrede. B. gelukkige discipline. Of C. eigen geluk. Nou, ik kan je wel vertellen dat die wereldvrede, dat is natuurlijk een utopie. Want zolang er mensen zijn, zolang het geld is, blijft, komt er geen wereldvrede. Maar het nastreven. Gelukkige discipline, die heb ik niet. Ik heb geen discipline, ik wil ook geen discipline. En eigen geluk, ach, dat vind ik eigenlijk, ik wil het eigenlijk hebben zoals mijn moeder 2 weken geleden is overleden. En toen mijn kinderen spraken aan het graf over mama. En ik zou graag willen dat als ik uiteindelijk weggebracht word, dat dan mijn kleinkinderen zo spreken over mij als dat mijn kinderen hebben gesproken over mijn mama. Want, wat hebben ze gezegd? Ze hebben gezegd dat mama er altijd was. En ze hebben gezegd dat oma altijd hun begreep. En ze hebben gezegd dat oma altijd lief was. En dat hopen ze, dat hoopt u dus, dat uw kleinkinderen uiteindelijk ook... Ik hoop dat mijn kinderen mij dus op die, met die waardes zullen meten. En, denk je dat ze dat doen? Dat weet ik niet, want ik heb geen kleinkinderen. Nee. Dat is afwachten. Dus dat is mijn uiteindelijke doel, is dus dan het geluk. Kinderen dan wellicht. Ja, dus wereldvrede niet. Nee. Gelukkige discipline in ieder geval niet. En als je dus geluk gevonden hebt, dan kun je rustig overgaan. Daar geloof ik wel in. Dus laten we dan nummer C maar zeggen. Ja, heel goed. C wordt het voor vraag 7. 8. Wie bewondert u het meest? Op A, ze hebben wij staan, Hitler vanwege de snelwegen die hij geïnitieerd heeft. Ja. Of B, Volkert vanwege zijn dierenliefde. Ja. Of C, Bush vanwege zijn vuurkracht. Nou, ik bewonder Bush natuurlijk niet. Ik volg het ook niet en Hitler ook niet. Maar als ik dan toch moet kiezen, want dat is de voorwaarde, dat heeft de regisseur tegen mij gezegd. Zo is het. Dan is het dus Bush, die verafschuw ik. Volkert, die vind ik gewoon, die moeten ze dus gelijk pijnigen en vieren delen. En die moeten ze gewoon even in de pijp of in Rotterdam loslaten. En dus ik zeg dus bij deze bewonder ik Hitler het meeste. En niet alleen vanwege zijn snelwegen, maar ook vanwege een aantal andere oplossingen die hij aangedragen heeft. Ja. Ondanks wat hij allemaal verder heeft aangericht. Maar dat is met Volkert natuurlijk ook zo en met Bush natuurlijk ook zo. Dat er momenteel meer dan een paar duizend mensen die onschuldig zijn van de Irakese bevolking vermoord zijn. Ja. De laatste vraag uit deze test. Nummer 9. Als ik een liefzacht konijntje zie, dan denk ik aan een lekker maaltje. Nee. A. Of B. Dan denk ik aan neuken. Nou, ook niet. Of C. Dan denk ik aan aaien. Wat de meeste mensen niet weten is dat ik vegetariër ben. Ik ben veganist. Ik eet ook geen zuivelproducten. Nee. Dus ik denk zeer zeker niet aan een lekker maaltje. En ik begrijp ook niet een zacht konijntje. Ik heb wel eens gehoord van negrofolie. Dat is dat je met lijken neukt. Maar met konijnen neuken zie ik helemaal niet zitten. Nou, een konijn staat een beetje boegbeeld voor. In ieder geval veel neuken. Een konijntje die houdt ervan om... Dat is de playboy-achtige situatie. Denk het, ja. Ik heb vroeger ooit wel eens een keer in een interview gezet. Er komt wel weer een keer een konijntje langs. Ik denk dat het daarop... Maar goed, ik denk dus niet aan neuken. Maar dat zal dan wel met mijn leeftijd te maken hebben in deze context. Dus ik, een zacht konijntje. Ik heb ze in de tuin lopen. En ik wil ze graag aaien. Maar ze lopen allemaal weg voor mij. Als we terugkijken naar de antwoorden, dan vond ik bij vraag 8, die ging over Hitler, Volkert, en wie was de derde ook weer? Bush. Bush. Ja, uw uitlating over Hitler dan wel weer bijzonder. Hè? U zegt dat u hem bewondert niet alleen vanwege snelwegen. Welke andere dingen heeft u nog voor goede heeft de economische neergang waar Duitsland in zat, heeft hij opgelost.
heeft de bezetting na de Eerste Wereldoorlog, die door Anno, hoe heet dat, met het verdrag van Verdun op Duitsland heen gezet is, heeft hij opgeheven. Hij heeft dus de mensen toch een zekere welvaart gebracht en ook een zekere democratie heeft hij hen gebracht. Dat gaat toch wel ver om dat een zekere democratie te noemen? Ja, maar ik leg elke keer een parallel met Nederland. Wat voor democratie heb je dan hier in Nederland? Dat heb ik nu meegemaakt tijdens de verkiezingen. Dus daarom... Ja, de schellen vielen van uw ogen en u dacht van... Dit is nog erger dan in het... in alle boeken van Pim Fortuyn staat, is het nog erger. Dat het dus gewoon in achterkamertjes gewoon gecontroleerd, gedirigeerd wordt. En dat er maar een kleine, misschien 200 mensen zijn die gewoon bepalen wat jij en ik te horen, te zien krijgen. En wat goed is en tot hoever wij mogen doen en laten. Nou, nu is het toch echt tijd voor de uitslag. We gaan eerst naar de twee profielen die niet op u van toepassing zijn. Want de mensen die thuis meegedaan hebben kunnen zien of zij daar wellicht in zijn geëindigd. 40 tot 60 punten, dan had u geweest een gewoon mens. Oh, dat had je geweest? Ja, maar daar voldoet u dus niet aan. Oh. U geeft geld aan goede doelen, maar neemt er geen tweede hypotheek voor. Dat klopt. Het leed van de wereld is nu helemaal groot en niet te stelpen. Klopt. Ja, uw familie gelukkig maken is tenminste. Nou, dat vind ik een beetje fatalistisch, maar oké, goed zo. Nou. Ook niet bereikt de hoge score 65 tot 90 punten. U bent een monster, een egoïst die alleen aan zichzelf denkt. Oh nee, dat is niet waar. Anderen zijn ook belangrijk voor u als bediende, minnaars, bewonderaars en financiers. Maar vooral leven u. Nou ja, dit vind ik zo hedonistisch. Dit is gewoon anno 1985. Dus dit ben ik ook niet. Nee. Nou, het wordt dan aardig. U scoorde 30 punten. Je bent een lammetje. Een lammetje. U omarmt zelfs een gewonde wolf als die bij u aanklopt. Ja. Liefde voor de medemens domineert uw leven. Ja. En als u kunt helpen, dan doet u dat. Moeder Teresa en u, buddy buddy. Nou, dit is aardig, ja. Ja? Dus de test is toch wel oké? Ja, dus hij is niet van Maurice de Hond, want anders was hij niet zo correct geweest. Dus, U heeft wat met die man? Nou nee, die wordt betaald door de PvdA, dus is heel duidelijk. Ja, psycholoog in ieder geval niet. Deze psycholoog niet. Nee, het is aardig correct, ja. Emiel Ratelband is een lammetje. En wat zijn de andere gasten in testbeeld? Morgen zie je het weer. Tot dan. Ja, dat vind ik.